Julle part 2 van die somme. Oké, nou het ons klaar ons vir 12 neergesit. Kyk wys. Nou klaar die 12 neergesit. Nou sê ons wat gaan nou bring ons die as like deel en dis is deel maal ek ken nou nie. Giet. Wie is dit? Deel maal minus bring af. Soos deel maal minus bring af. Deel maal minus bring af. Nou bring ons af. Nou bring ons die 8 af na die 2 toe. Want dan is daar die 8 as het. Nou kyk eens wat kan ons daar inkom. Daar is te klein. Die is genoeg. Want die is op die kop. Zoals hij nou een mooie ronde cirkeltje daar ommaak. Zodat het gaan 8 keer om. En een mooie ronde cirkeltje aan. En dan is die 8 nog een appel. Dus we zien het antwoord. Daar. Nou is het net 0, 0, 0. Ja. Dan brengen we die. Nou brengen we weer af. Weer af. Bij jou onder. Is het 5. Maar wacht. Oké, en daar niks. En daar is res van 5. 5. Res 5. Daar jullie die antwoord als res 5 is die antwoord jullie. Zien jullie daar? Dan gaan we gaan naar nummer en nummer 6 toe. So dit is nummer 5. Nummer 6 gaan we zo schrijven. Oké, nummer 6. Dan gaan we weer die getallen als die. Dus sta je klaar ingevuld en we beginnen dus met die aftellen dus hetzelfde zeg maar. Nou gaan 3 en 6. Nou, dan maken we zo. Nou daarboven. Dan gaan we hetzelfde hierboven maken. We gaan 3 gaan naar tussen. Naar tussen 16. Voor jullie moet onder die 3 die 1 maken. Om te houden. Je moet niet vergeten. Ik vergeet het uit jullie. Nou, minus ons taai. Minus. Oké, dus klaar minus. Dan tellen wij op. Zo. Dat is 4. Dat is 2. Is ja, dus hij is amper hetzelfde, maar die geloofletters veranderen die veranderen niet. Die is meer precies en die zijn 8, 5. Hij verandert niet. Hier gaan een paar 3 ook weer zullen. Zo zijn niet samen. Zal die laatste naar doen. We gaan 24. Vandaag, daar is het. Dat die 3 is. 2.